Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierdaai Partners Vermogensbeheer. Welkom bij een Cambuurjournaal. Er moet wat gebeuren voor de Ljouters, want ze staan er net meer boppen aan in de eerste divisie. Door 2 nederlagen is Cambuur op het stuit de nummer 2. En dan wacht het er een thuiswedstrijd tegen Jong FC Utrecht. Net sinds die 2 nederlagen liep het Cambuur gewoon normaal naar die wedstrijd. We willen maar één ding, dat is die wedstrijd winnen. En zo leven we elke keer er naartoe. En dat is net oors. Alleen ja, vorige week weer natuurlijk een bizarre jongen. Dus die maak ik net vaak mee. Ik als trainer net, als speler net. En dat doet forceren weer totaal onnodig. En ik vind sowieso, Volendam verliesweek, maar dat mag ik gewoon een punt hebben. Maar Kleer, dat telt net, dat hebben we zelf niet in. Vorige week ik. De verdiegening en de aanval leiden bij de wedstrijd. Zijn top os onder een vergrut glas. De verdiegening omdat de goals te makkelijk voor Jong waren. En de aanval omdat er een heel soort kansen mist waren. En dus water in de nijbeskorging Wolunij praat. Ja, er is wel wat over gezegd natuurlijk na het weekend. Ik denk dat we heel veel kansen hebben gecreëerd. Alleen ook te veel weggegeven. Of tenminste, niet te veel kansen weggegeven. Maar ja, er zijn 3 spelmomenten en gaat er 3 keer in. Maar ja, het is wat het is. En we voetballen evengoed gewoon goed. En we creëren genoeg kansen. Dus ja, het is doodzonde eigenlijk. Vallen er dan harde woorden? Nee, niet eens. Nee, viel eigenlijk wel mee. We zijn wel duidelijk naar elkaar. Maar ja, we erkennen fouten. En we zien vaak zelf ook wat er fout gaat. Maar in dat opzicht gaat er helemaal niet heel veel fout. Alleen, wat ik zeg, 3 spelervattingen. En 3 keer is het raak. En bij ons ging het even minder. Er binnen nog wat vraagtekens in de opstelling die het vreed op de wedstrijd pas duidelijk worden zullen. Het zal sowieso een beladen wedstrijd worden door het versterren van Chris de Wacht. Cambuur speelt het met rouwbanden en voor de wedstrijd zal er een minuut stilte wezen. Speciale wedstrijd, ik toch Chris natuurlijk, Chris de Wacht. Dat maar we goed doen. En we moeten een goed resultaat hebben. Nou, dan geven we alles aan doen. Na een indrukwekkende minuut stilte voor Chris de Wacht begint Cambuur aan de wedstrijd tegen Jong FC Utrecht. Henk de Jong had Doke Smit op de bank litten. Voor hem speelt het Kelly-Jan van der Kaap. En ik graag naar Orad Bankoen zit in de basis. Hij onderschept je de bal. Hellet uit. Zwaar het voor de eerste mogelijkheid van de wedstrijd. Maar de redding is van de keeper van Jong FC Utrecht. Waar René Haken, oud-trainer van Cambuur, de coach is. Cambuur is de betere ploeg in de eerste helft en drukt dat ook uit in de score. Dit is Jamie Jacobs met de paas op Robin Moulin en die vindt de 4e hoek. Hij zet Cambuur in de 28e minuut op een 1-0 voorsprong in Jong FC Utrecht. En let op wat er dan gebeurt. Het is afsprutsen, meisje. Alle spelers rennen naar de dugout van Cambuur. Rennen naar assistent-trainer Sander van der Heijden. Hij, wie een van de beste vrienden van Chris de Wacht, had een hele zwiere week gehad. En hem wordt hier een het onder de riem stutsen door de spelers van Cambuur. Cambuur wil dan meer, maar ik Jong FC Utrecht liet hem zien. De eerste kans ontsteert via de linkerkant. Eros Meddi is te vlug voor gelegenheidsrechtsback Kelvin McIntosh. Maar de redding is van Sonny Stevens. De eerste waarschuwing van de gasten uit Utrecht aan het adres van Cambuur. En dan gaat het even later dochs mis. Hier is het Mees Hoedemakers die de bal verspielt. Giovanni de la Vega pikt op. En die helpt uit van 20 meter in de 4e hoek. Sonny Stevens, de keeper, stiert erbij en schudt erbij. En kinderneert onderwan. Via de la Vega komt Jong FC Utrecht op Liekense Hichten voor het skoft. Maar Cambuur kan dat nog voor de T-rug zetten. Dit is Antonia die door de bal komt naar een geweldige paas van Moulin. Antonia wachtte te lang en kan dit toch net op goal zetten. Een grote mogelijkheid voor de onvallen van Cambuur. En ook Robert Muren krijgt nog een goede kans. Hier kopt er de bal terug. Hij krijgt hem waarom van Moulin. Muren had hem hier vanzelfs gewoon meidje. Maar hij had het vizier nog net op scherp staan in de eerste helft. De tweede helft dan, maar op een onval van Cambuur. Orad Mangoen die de bal naar Sambisa speelt. Die jouwt hem weer mee.
Hoedemakers komt de bal voor bij Jamie Jacobs. Misschien inzet, Geert Jonken. Cambuur is op ziek naar de voorsprong. Op ziek naar de 2-1. En Geert hier weer in de aanval. Wat een prachtige bal van McIntosh op Muren. Is dit een overtreding? Nee, dan is het 2-1. Dan is het 2-1 via recht naar Orad Mangoen. En komt Cambuur op voorsprong naar een goed oeren spelen. Mooie paas van McIntosh. Muren maakt het je geen overtreding nevens de skiertruchter. En hij biedt Orad Mangoen dan een net te missen kans. Het is voortdurend het laatste wat Orad Mangoen Sherlitten had. Hij wordt naar de kant hellen en Mitchell Paulussen vervangt hem. Zo wil je nog wel eens uit het veld gaan met een doelpunt. De invaller Mitchell Paulussen is ik voortdurend zo gevaarlijk. Hier is het schot dat nog onrekken wordt. En oer de goal gaat van Jong FC Utrecht. Maar het is nog altijd een wedstrijd. Maar toch die marge van Ian. Kan Cambuur dat uitbouwen. Maar hier Jamie Jacobs onder de bal. Had verskate opties. Git voor eigen succes. En hij krult de bal. Krijgt Jonken. Misschien hier de beter naar links kennen. Werd Mitchell Paulussen volslijn vrijstier. Maar Jacobs git voor eigen succes. Dan is dit een oreninvaller. Michael Breij. Sinds Scott wordt onrekken. Wordt toch het een hoekskop wordt. Cambuur daaruit misschien wat creëren kan. De hoekskop van de rechterkant van Hoedemakers. We trokken op de Muren en wat valt hij er heerlijk binnen bij de tweede peel. Robert Muren zet Cambuur op 3-1 en zwaar het ervoor. Maar nog 10 minuten te gaan dat de oerwinning wel binnen is. En wat een mooi doelpunt is dit. Prachtig binnenkopt terug Muren. Die dat succesje wil broeken kan. Na verliezen weekend waarin hij een soort kansen miste. Jong FC Utrecht kijkt ik nog een mogelijkheid. Dit is Mohamed Malahi. Maar de redding, Meidevoort, is van Sonny Stevens. Die er verzwaart dat Cambuur maar in een doelpunt tjen krijgt tegen Jong FC Utrecht. Of komt er toch nog een doelpunt? Nee, misschien voor Cambuur juist. Want de Leeuwers kunnen counteren toch de goede onderschepping hier aan de rechterkant. Is het aan de linkerkant Stanley Akkoy die het opkomt. Die het vol slijn vrij zit. Alleen nog op de keeperhak in. Hij krijgt hem net heel goed mee. En vindt uiteindelijk de peel. Die stiert de fjouwerien in het paard. Maar Cambuur wint wel op een mooie joen. Een emotionele joen. En een respectvolle joen van Jong FC Utrecht. Een overwinning voor Chris de Wacht. En de familie. En Sander van der Heijden. Ja, dan gaat even alles dwars doorheen. Maar ik hield ook al maar de minuut stilte. Want dan zei ik naar die foto waar Chris en Sander op stonden. God jongen, dan kan ik het net droeg houden. Ja, dan ben ik misschien wel 4 steen emotioneel. Nee, ik denk dat ik gewoon meisje ben. Ik ben gewoon meisje kleren en ik ben blij dat we het zo dienen. En dat we wonnen, maar dat 2 weken geleden die Chris me een kwartier vertelde, jongens, die me nog een berichtje. Kan het gebeuren en dit en dat en rustig blijven. Nou, dat ben we mooi blijven. Dus we gaan luisteren naar hem. Ja, en dan ben ik trots dat we die wedstrijd winnen. Als je familie zit boven. Ja, dat is mooi. Vond ik mooi. Familie Brilstra, Rowan Brilstra. Die jongen die in Drachten op Roende Ierwiksel verstonden is naar die stekpartij. Ja, dat is een zoon van goede vrienden van mijn broer en van mij. Hè. Simon en Angelique Brilstra. Nou, Simon is een fantastische voetballer, dus ik wel bekend. En die ziet hier ik boven te genieten. Hè. En het zeggen hun oren zwansjes zei genieten. Ja, dit is wel een patillonnenwest. Maar dat jet ik bij voetbal. En voetbal wordt vaak zijn, ja, het is maar voetbal. Maar voetbal is jouw ding pro de warmte. Vandaag telde 1 ding. En dat zijn de 3 punten. En, ja, het was moeizaam. Utrecht ook weer een lekker ploegje, heel stug. Ja, als je dan met 3-1 wint, dan mogen we heel blij zijn. Hoe welkom was dat doelpunt en dat assist voor jou? Ja, na de afgelopen weken natuurlijk veel over gehad. En ja, dan geeft dat een ontzettende ontlading als ik dan de 3-1 maar binnenschiet. Schieten? Koppen? Koppen, sorry. Ik moet zeggen dat ik de assist misschien wel mooier vond. Dus waarom? Ja, daar ben ik, gewoon. Daar was ik ook hartstikke blij mee. Er was ook een moment in de wedstrijd, de 2-1, dat ze misschien knakte. En, ja, mooi weer. En dan krijg je dan met het Saveze, steen me mooi boppen on in de eerste divisie. Onvoorstelbaar, mooi hè? Nou, ik denk dat Chris dat regel had voor ons. Cambuur stiert weer boppen on in de eerste divisie. Met 48 punten uit 23 wedstrijden. Dat komt omdat Jong Ajax league had, die toch 1 punt efter Cambuur stiert. De orenconcurrenten, de Graafschap en Volendam, winnen ek en staan nog altijd op 2 punten van Cambuur. Onderin is FC Dordrecht nog altijd de hikkensluiter, met 15 punten uit 23 wedstrijden.
Cambuur behelpt de eerste oefening naar de winterstop in Jong FC Utrecht. Na je weekend spelen de Ljouters uit tegen NEC en dan betekent het dat er op sneun dus weer een Cambuurjournaal is. Rond dan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.